Nieuwe betonring moet scheur in Westerschelde-tunnel verhelpen. Maar daarvoor moet dan wel eerst de Oostbuis richting Borselen 4 maanden dicht. En verder in deze Zeeland nu. Werd BTZ terecht gesloten? En sportiefste weekend in Zeeland van start. Goedenavond. Na het nieuws gisteren over het sluiten van het Zeeuwse treinspoor opnieuw een afsluiting. Voor de reparatie van een scheur in het beton gaat de Oostbuis van de Westerschelde-tunnel 4 maanden dicht, is vanochtend bekendgemaakt. Het werk staat voor na 2025 gepland. De 30 meter lange scheur in de Oostbuis van de Westerschelde kwam in oktober 2022 aan het licht. Sindsdien is de scheur gemonitord en werd er gezocht naar een oplossing. Die is er nu. De scheur gaat gerepareerd worden door het aanbrengen van een zogenoemde inliner. Wat is een inliner? Dat is eigenlijk een nieuwe betonnen tunnelring die aan de binnenkant zal worden bevestigd binnen de bestaande tunnel. De voorbereiding van de klus gaat zo'n 1,5 jaar duren. En tijdens de daadwerkelijke reparatie van de scheur gaat de Oostbuis, dus richting Borselen, 4 maanden dicht. Ja, dan moet je iets regelen met de Westbuis. Hoe we dat precies doen, dat is nu nog een vraagteken. Het is dus nog niet duidelijk wat er met de Westbuis richting Terneuzen gaat gebeuren wanneer daar zoveel verkeer doorheen moet. Dat het overlast gaat opleveren is wel zeker. Want wanneer alle auto's heen en weer door die ene buis moeten, zullen ze zeker langzamer moeten gaan rijden. Ook wie het karwei gaat uitvoeren is nog een vraagteken. Het kostenplaatje is wel bekend. De klus gaat naar verwachting tussen de 13,5 en 19 miljoen euro kosten. Dat gaat betaald worden door de NV Westerschelde-tunnel. Betekent dat nog wat voor de kaartjesprijs tot 1 januari? Nee, en nog steeds hebben we iets moois te vieren op 1 januari. Want dan is de tunnel tolvrij voor personenverkeer. De curatoren van het van drugsmokkel verdachte Bulk Terminal Zeeland willen onderzoeken of de sluiting van dit bedrijf in de Vlissingse haven rechtmatig is geweest. En daarom stonden ze gisteren voor de bezwarencommissie van de gemeente Vlissingen. De directie van Bulk Terminal Zeeland wordt in mei aangehouden op verdenking van drugssmokkel. Volgens het OM zijn er tussen 2018 en 2024 duizenden kilo's cocaïne gesmokkeld via het bedrijf. Op basis van die verdenkingen besluit de burgemeester van Vlissingen het terrein te sluiten. Feitelijk was dit echt een klassiek voorbeeld van ondermijning. Een op het oog legaal bedrijf die onder die denkmantel toch hele slechte illegale drugssmokkel uitvoerde. Niet lang daarna gaat het bedrijf failliet. Tegen die sluiting hebben onder andere de curatoren bezwaar gemaakt en dat bezwaar diende gisteravond in het stadhuis van Vlissingen. De curatoren van Bulk Terminal Zeeland willen nu vooral dat er getoetst wordt of de sluiting rechtmatig is geweest. Deze bezwaarprocedure is daarin een eerste stap. Ja, aangeschoven is verslaggever Rick Bolt. Rick, jij bent gisteren bij die zitting aanwezig geweest. We mochten daar wel geen beelden maken natuurlijk. Ja, je zou kunnen zeggen, hè, Bulk Terminal Zeeland, BTZ, is al failliet. Dus waarom nou dit bezwaar achteraf? Ja, die vraag heb ik ook gesteld aan de curatoren. Zij zeggen, ja, die gevolgen van die sluiting zijn enorm groot geweest. Door die sluiting ging het bedrijf failliet. En ze hebben heel veel last van die sluiting bij het afhandelen van het faillissement. Dat maakt het onnodig moeilijk en kostbaar volgens hen. Daarom willen ze zo graag dat die sluiting getoetst wordt. De gemeente zegt, ja, wij staan nog steeds achter dat besluit. Sterker nog, volgens de gemeente is het bedrijf nog helemaal nooit echt gesloten geweest. Want er komen nog steeds allerlei bedrijven op het terrein met een ontheffing. Gisteravond dus die zitting. Hoe gaat het nou verder? De bezwarencommissie die brengt nu een advies uit aan de burgemeester. Vervolgens gaat hij het besluit heroverwegen. Maar ja, voor de curatoren is het eigenlijk vooral een eerste stap om dit ook voor de rechter te kunnen brengen. Dan heb je ook nog de strafzaak tegen de directeuren. Die gaat verder op 31 oktober. Rick, dankjewel. PvdA GroenLinks, Partij voor Zeeland en de ChristenUnie in Provinciale Staten willen dat gedeputeerde Harry van der Maas zich maximaal gaat inzetten om de spoorsluiting van tafel te krijgen. Dat stellen ze in Statenvragen nadat gisteren dus bekend werd dat het spoor tussen Goes en Vlissingen in 2029 4 maanden dicht gaat voor de test van een beveiligingssysteem.
De 3 partijen zijn woest dat Zeeland al in onderhandeling is over een compensatiepakket voor de overlast, terwijl de afsluiting voor hen onacceptabel is. 3 Duitse zeemijnen die afgelopen mei werden aangetroffen in de Vlissingse binnenhaven zijn vanmiddag ver voor de kust van Westkapelle tot ontploffing gebracht. Eind mei werden bij de werkzaamheden bij de Piet Heinkade in Vlissingen meerdere zeemijnen aangetroffen. Omdat er geen risico meer was op direct exploderen, bleven ze daar een tijd liggen. Maar voor de omgeving was er geen gevaar. Zeeuwse overheden slaan de handen ineen om het personeelstekort tegen te gaan. En dat doen ze met een speciaal ontwikkeld trainee-programma. Dit programma is gericht op ruimte, ruimtelijke ordening, omgevingswet. We zien met z'n allen dat daar niet al te veel mensen op afkomen bij een vacature. En dan is het goed om elkaar te versterken. In 10 lessen lopen ambtenaren in Spee mee op verschillende afdelingen om te zien waar hun kwaliteiten liggen. Ik ben vanuit mijn studie wel, heb ik wel dingen natuurlijk meegekregen. Alleen ik nog steeds niet echt een beeld van welke kant weer nou op. En nu ben ik eigenlijk bij de gemeente Vlissingen begonnen bij een trainee waarbij ik dat al eigenlijk kan ontdekken. Dus wat dat betreft vind ik heel erg inspirerend, leuk. Het is de eerste vrijdag van oktober en dat betekent de start van het Kustmarathonweekend. Zo'n 10.000 sporters komen vanavond, morgen en zondag in actie op de verschillende onderdelen van het sportevenement van onze provincie. En het eerste onderdeel gaat om 5:30 van start. Dus gaan we snel kijken in Zoutelanden bij Jan-Jaap Corré. Jan-Jaap, er wordt straks begonnen met de Ladies Run. Is daar al wat van te merken bij jou? Ja, zeker. Zoutelanden begint langzaam maar zeker vol te stromen met supporters en natuurlijk ook vrouwen, maar ook mannen lopen vandaag. Want die Ladies Run over 5 en 10 kilometer gaat om 5:30 van start. Maar om 5:05 is dan de trail over 15 kilometer en daar mogen ook mannen aan meedoen. En dus zien we hier nu al veel mannelijke, maar toch vooral vrouwelijke atleten. En dan vanavond ook nog de Leid Kustrun van Domburg naar Zoutelanden voor hardlopers en wandelaars. Dus je kan echt wel zeggen dat dat Kustmarathonweekend vandaag al volle bak van start gaat. Ja, maar het koningsnummer, het belangrijkste onderdeel, blijft toch altijd die wedstrijdmarathon natuurlijk op deze zaterdag, morgen. Wie zijn de favorieten deze keer? Nou ja, zeker is al dat we ten opzichte van vorig jaar 2 nieuwe winnaars krijgen. Want zowel de winnaar bij de mannen van vorig jaar als de winnares bij de vrouwen zijn er dit jaar niet bij. En dus kansen voor anderen. Bij de mannen denk ik dan vooral aan Tim Pleiten, 3-voudig winnaar uit Vlissingen. Hij is terug. Maar er komt ook een onbekende Marokkaan. El Morabiti staat aan de start. En die heeft een marathon in de Sahara gewonnen. Die weet het dus wel wat het is om over strand te lopen. Ook van hem wordt veel verwacht. En verder bekende Zeeuwse namen als Erwin Adan. Maar ook bijvoorbeeld de nummer 2 van vorig jaar, Ricardo Sint-Nicolaas, staat aan de start. Als we dan kijken naar de vrouwenwedstrijd, daar dus ook een nieuwe winnares op komst. En de kans is wel groot dat dat een Zeeuw gaat zijn, hoor. Want de favoriet misschien wel is Marijke de Visser uit Aagterkerken. Zij is de snelste Zeeuwse ooit op de marathon en won onlangs ook nog de kustloop. Verder een grote kanshebber is misschien wel de 2-voudig winnares die op het laatste moment nog is ingeschreven. Was van de week nog best veel om te doen. Dat is Samantha Luitwieler uit Vlissingen. Maar de vraag is een beetje hoe in vorm is zij. En een andere outsider, en dat is wel heel opvallend, is Laura Kleinepier. Die was tot aan de coronapandemie alleen nog maar korfbalster. Maar heeft zich heel snel omhoog gewerkt in de atletiek. En staat morgen toch ook wel aan de start als kanshebber voor in ieder geval een podiumplek. Nou, ik heb lekker voorbereid. Het ging goed met ook de wedstrijden die ik heb gelopen. Ik heb een aantal mooie overwinningen op mijn naam kunnen schrijven. Dus dat geeft wel heel veel vertrouwen. Bovendien neemt ze de ervaring mee van vorig jaar. Toen werd ze derde. Ja, dat was fantastisch. Ik kwam helemaal vol plezier over de finish. Ik was natuurlijk al moe, maar het feit dat ik daar derde plek had gelopen was boven verwachting. Laura Kleinepier was lange tijd korfbalster bij Stormvogels uit Westkapelle. Relatief laat begon ze met hardlopen. Ik denk dat ik weer progressie heb gemaakt. Ik ben nog steeds lerend. Want ik heb bij Erwin Adan, die mijn fysio is, ook weer wat tips gekregen over lopen met de hartslagzones. En dat was voor mij weer nieuw. Hij heeft daar ook een analyse op gemaakt met echt apparatuur. En ik merk wel dat dat ook heel erg helpend is om op een andere manier te trainen en daardoor ook weer resultaten te kunnen verbeteren. Morgen loopt ze haar derde kustmarathon. Ze weet precies waar ze voor gaat.
een tijd boven de 3:18 en het podium zou fantastisch zijn. Ja, ze bedoelt natuurlijk een tijd onder de 3:18. Maar dat zal de wedstrijdspanning misschien al zijn voor Laura Kleinepier. Morgen gaat dat dus allemaal los bij die marathon. Maar vandaag, straks dus al, gaat het echt los. Het Kustmarathon Weekend, de 21ste editie. En bij Omroep Zeeland hoef je helemaal niets te missen. We zijn erbij op radio en televisie het hele weekend. En anders wel op het liveblog in onze app en op omroepzeeland.nl. Sluiermist in de ochtend, maar dat was een opmaat voor een heerlijke zonnige nazomerdag. Toch maar 15 graden door de oostenwind. En ook morgen een droge zonnige dag, dus dat is dus goed voor die marathonlopers. Maar vanaf zondag gaat het toch omslaan. En Jan-Jaap zei het al, dit hele weekend is Omroep Zeeland bij de Kust- en Wandelmarathon ook overdag te volgen op al onze kanalen. En dan een samenvatting 's avonds. Dus kijken en luisteren. Ik wens u alvast een heel fijn weekend.